Hier, voor de kust, ligt mogelijk een nieuwe toekomst voor Suriname. Heel veel olie en dus ook heel veel geld. Geld dat dit land hoogstwaarschijnlijk flink kan veranderen. Hoe precies? Dat weten we nog niet. Maar wat we wel kunnen vertellen is wat er mogelijk is. Wat er nu al gebeurt, maar ook wat er op het spel staat. Dat gaan we vertellen in deze video. Eerst de olie. Die ligt hier kilometers vandaan in de zeebodem. Er liggen naar schatting 750 miljoen vaten olie in de zeebodem. En na jarenlang onderzoek besloten het Franse Total Energies en het Amerikaanse APA 10 miljard euro te investeren om die olie eruit te halen. Met een enorm productieplatform. Dat betekent dat er in de toekomst miljarden aan extra oliedollars kunnen binnenstromen in de Surinaamse staatskas. Dat is veel geld voor een land met maar 600.000 inwoners. Het lijkt op de situatie van buurland Guyana. Ook daar stroomden plotseling de oliemiljarden binnen. En daar werd het verschil tussen arm en rijk alleen maar groter. De vraag is of hetzelfde in Suriname gaat gebeuren. Of dat armere volkswijken, zoals Latour, ook kunnen mee profiteren. In de praktijk in vele landen, maar ik zie het hier vlak hier bij Guyana, dan zie je dat de wat oudere mensen niet mee kunnen en die verpauperen. En de dynamische groepen die gaan natuurlijk wel profiteren. Ja, want Guyana is ook veel duurder geworden eigenlijk. Hè? Is het uw angst dat dat hier ook kan gebeuren? Bij slecht bestuur, ja, bij continu van de bestaande manieren van besturen gaat het ook gebeuren, ja. Er is genoeg studie internationaal dat landen die veel oil en gas geld hebben, minerale welvaart, dat dat ongelijk verdeeld wordt en dat de corruptie daardoor toeneemt. Wel, wij hebben nog niet eens oil en gas geld en we hebben die grootschalige corruptie al. Laat staan als er inderdaad veel meer geld binnenkomt. Maar toch, die olie die nu nog op de zeebodem ligt, levert op andere plekken nu al geld en werk op. Join us as we continue to innovate, setting a new standard for excellence with every state. 119 appartementen in totaal die we zullen bouwen. Dus we hebben sowieso de oil en gasmarkt, maar we kijken ook naar gezinnen, de families die komen naar Suriname. Sowieso luxer, alle gerieven natuurlijk die je nodig hebt. Een beetje wel kindvriendelijk, daar zorgen we ervoor. Heel veel mensen die dus in staat zijn om te investeren, kijken uit naar een kavel om te kopen, vervolgens een huurwoning op te zetten voor de expats om de woningen te gaan verhuren. In de afgelopen 4-5 jaar merken we wel een stijging van de prijzen. Ja, je bent als makelaar wel bezig in de vastgoedsector, maar je ziet ook genoeg verhalen voor mensen voor wie bepaalde dingen niet toegankelijk zijn. Die niet eens een kavel kunnen kopen om laat staan een huisje te bouwen. Ja, daar moet gewoon echt een oplossing voor komen. Er is ook een vliegveld nodig voor het transport van en naar de productieplatforms voor de oliewinning. En deze luchthaven is midden in het centrum van Paramaribo pas geleden geopend. Dat is niet alleen voordelig voor de reizigers die in Paramaribo wonen, maar ook voor de buitenlanders die naar Paramaribo komen. Je bent gewoon in het hart van de stad, je kan gelijk zaken doen. Omdat wij echt het verbindingspunt zijn en alles wat er op de platformen gebeurt, zie je dat een heleboel mensen naar ons toe komen, een heleboel buitenlandse bedrijven die komen, steeds meer en meer. En het interessante natuurlijk ook dat Surinaamse bedrijven echt hun standaarden verhogen, ready maken voor het kunnen dienen van de oil en gas. De olieindustrie betaalt goede salarissen, harde Amerikaanse dollars. En Suriname wil dat dat geld zoveel mogelijk hier blijft. En daarom worden jonge Surinamers klaargestoomd om te werken in de olieindustrie. Zo'n heel veel water ondervindt je meer of minder winst. Minder. Dus zo heb je niet de indicatie, maar ja. Deze opleiding duurt ongeveer 18 maanden. We krijgen drilling fundamentals,
We krijgen ook technisch Engels, we krijgen quality. En bij het afsluiten van onze studie zullen we dan een stageervaring opdoen. Uiteindelijk hoop ik toch op een oil rig. Ja. Ja, ik weet nog eerlijk gezegd niet als wat, omdat dit ook toch nieuw voor me is. Maar ik hoop dus wel dat ik daar toch mag komen. Er is nog een grote vraag bij de grootschalige oliewinning hier op zee. Wat gebeurt er als het misgaat? Goedemiddag. Goeiedag. Hoe gaat het met u? Goed hoor. Deskundigen, zoals professor Naipaul, zijn vooral bezorgd over de kwetsbare mangrovenkust. Die bestaat uit bomen en struiken die in zout water kunnen groeien. En die mangrovenkust is belangrijk voor verschillende systemen. Mangrove is een heel groot bron voor opslag van koolstof. Zorgt ervoor dat bij steeds stijgende zeespiegel we een behoorlijke opvang hebben van de golven. Als er wat misgaat, en we praten meer over dat er ooit speelplaats vindt bij ons aan praten. Dat die ver diep gaan doordringen in de mangrovenzone. En dat betekent dat er heel veel schade zal ontstaan op een grotere oppervlakte die je waarschijnlijk moeilijk zou kunnen weghalen. En zo veroorzaakt de olie die daar op de zeebodem ligt nog een aantal duidelijke onzekerheden. Maar er liggen ook nieuwe kansen om Suriname een langdurige en duurzame ontwikkeling te brengen, waar iedereen wat aan heeft.